Fijn dat je allemaal weer kijkt naar het knipbuisje van Franske. Welkom. Doe je wel eens mee aan een loterij? Ja, ik doe er ook wel eens mee. Maar de meesten zeggen, en we winnen nooit. Ja, als je wat wint, kun je blij zijn. Maar, ik heb wat gemaakt. Die haaien wat gewonnen en zijn niet blij. Ze komen er zelfs door in het gesticht, in het ziekenhuis. Ja, luistert. Winnen, maar niet blij. Sommigen logeren mij aan een loterij. En zijn met een prijs later toch niet blij. Je vroeg je af wie dat dan toch kan, en dat zal ik u eens gauw vertellen, man. Ik kreeg list van winnaars een pijnlijk bericht. Helemaal vanuit kamer 13 in het gesticht. Dat verwonnen en toch kwaad zijn, snap je geen ballen. Met een koelkast, waar ben je meegevallen?